We hebben al even de ijstijd genoemd. Door het smeltwater ontstond in de dalen de stuwwallen, stroompjes waarvan de Stavenense beek vanaf het Uddelemeer overgaat in de Leuvenumse beek die we hier zien. Voor de natuur, maar ook voor de vroege bewoners van Veluwe, was dat water erg belangrijk. Deze beek wordt uiteindelijk Hierdense beek en mondt uit in de randmeren.